We hebben onkruid-wiet-robottechnologie nodig, omdat de akkerbouwers in Nederland hebben steeds meer moeite om arbeid te vinden, met name de biologische akkerbouwers. En nu is het vaak zo dat mensen op wietbedden over het veld gaan en met de hand het onkruid verwijderen. En daar gaat de robot met name bij helpen. In het voertuig zitten 2 robots met ieder één arm. Onder de arm zit een grijper en voor die arm zit een camerasysteem. En dat camerasysteem kijkt op het veld en kan dan zowel het onkruid als het gewas detecteren en ook van elkaar onderscheiden. Op het moment dat we met voldoende zekerheid het onkruid hebben gedetecteerd, sturen we die coördinaten door naar de robotarm en de grijper, die het vervolgens of terug de grond induwt of plukt en weer weglegt. Een van de belangrijke uitdagingen was om ervoor te zorgen dat we onder alle omstandigheden onkruid en gewas goed kunnen herkennen. Dus omdat op elk perceel en elke regio en elk seizoen het onkruid en het gewas er anders uitziet, hebben wij gezorgd dat we met de juiste software-algoritme toch het onkruid en het gewas goed van elkaar kunnen onderscheiden. Ja, de aansturing van de robot wordt eigenlijk volledig gedaan vanuit het detectiealgoritme. Dus het algoritme zorgt ervoor dat hij het onkruid kan herkennen. Dat hebben we getraind op basis van heel veel voorbeelden. Is het eigenlijk een zelflerend algoritme die, als je maar genoeg voorbeelden geeft, dat hij dat gaat generaliseren. En op die manier eigenlijk met voldoende zekerheid kan identificeren, zodat hij het vervolgens kan verwijderen. De vervolgstappen voor de robot zien we met name in de autonomie. Dus zorgen dat echt zonder dat er een mens bij hoeft te zijn dat de robot zijn werk kan doen. Dat is enerzijds een grote kans. Een andere kans is om de technologie zoals die nu ontwikkeld is geschikt te maken voor andere robotbouwers en zelfs achter trekkers, tractoren. Zodat we, als er geen mensen beschikbaar zijn, dat we toch snel onkruid kunnen wieden. In dit project hebben we samengewerkt met Wageningen University and Research, Kubota en Otbot. Vanuit Wageningen Plant Research hebben wij de kennis en intelligentie gebracht rondom het groeien van de onkruiden en de wortelen. Vanuit Kubota is er meer gekeken naar de markt en naar de business aspecten. En Otbot heeft alles bij elkaar gebracht en heeft gewerkt van een proof of concept naar een prototype machine. De vervolgstappen voor ons als bedrijf zijn om dit model, wat eigenlijk nu nog een testversie is, verder door te ontwikkelen richting de 0-serie en vervolgens echt breder te gaan produceren in serie. En de grote uitdaging is om niet alleen in te zetten voor de biologische teelt, maar straks ook echt een duurzaam alternatief te kunnen bieden voor de chemische bestrijding. Zodat die echt breed inzetbaar is voor verschillende teelten en verschillende teeltmethodes.